Voor op die eigen holle. Wat ben je aan het doen? We willen deze jongens versieren. Taaien? Ja? Ik denk net dat Piet dat nog zo leuk vindt. Oh. Mijn die rollen. Dit ken je helemaal net. Kun je ook deze even beter houden? Kan ik dit even gaan? Hey. Die wang hier steeds zo'n vijers. Oh, oeps. Dit lukt er dan dus. Wat is dit? Dit is wel voor de lieders. Een broek. Nee, is van Meesken. Maar nou heb je hem echt goed horen. Ja, heel mooi, Taaien. Maar Oh. Zus, wat is het dat? Maar moeten deze om de hoef van Hinne? Om de benen. Was dood dat te doen. Nou, probeer die maar even. Vooraf eerst. Spijdy fut. Ja, eerst. En twa. Maar was doosje achter doen. Nou, misschien kan Rijn dat wel. Wat is dat? Ryan, deze heeft een balletje. Dus het ticket beter op. Die doet helft. Ik versier de stalus. Lukt? Ja. Goed zo. En happy new year. Samen met lief en kijk elkaar aan. Ik wens je een vrolijk kerstfeest en gelukkig nieuwjaar. Zie je, die oren mag ik nog wel even beter heen. Oh, juist ook. Piet even een kroepje. Zie je, was dat die voorste nog wel? Man, je bent een voordeur oud. Ja, Was dood. zie je Rijn dat het? Op. Huh? Hoe kan het elke keer dat ik echt oud ben? Nou, ik denk, zie je, dat Spidey dat doet. Dan kan die ook leuk, hè? Deze ziet er al leuk uit, hè? Maar mooi, deze, terwijl we alleen nog met Christus sablowen, Zou dat lukken? denk ik wel. Ik denk het net. Zie je, hey, wat Spidey dat? Bij de stop. Dat is leuk. Hé, maar Rijn, ik kies nou ik wel even bij me herinneren. Ja. Maar de Christus hier. Oh! Nou, ren maar even in de weer, Rijn, hé. Ja, probeer die maar. Nou, gooi er wel op. Die zit erop.
Ja. Maar als je derde even van Ethan, komt dit even een boeltje van. Ja? Of even een uil. Die is weer rond. Een uil. Omdat het nieuwjaar. En zing samen de vriend. En kijken elkaar aan. Ik wens je een vrolijk gelukkig nieuwjaar. Hey. Ze maken het wel opeten toch? Ja, ja. Ze is zo braaf. Hey Tanje. Nou, was een beetje zachtjes dan? Rijn. Ja? Goed zo. Kijk, die is stil man. Komt ie aan.